Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Mr. Pepper Finger. En van harte goedemiddag kijkers en we zijn hier met mevrouw Melkert. Er is een tijdje nu al gaande dat de moeders geen babyvoeding krijgen en ook heel wat zaken wat betreft sociale zaken. En daarvoor kunnen wij niemand anders dan mevrouw Melkert spreken over al deze punten. Mevrouw Melkert, hoe gaat het met u? Nou, bij mij moet het gaan. Zodat Nami odi alasma en abrawatra, foto ingi, alla a cultuur sa de ina mooi sranan kondre, met doang, warang, odi. En vooral de abrasi, de wan voor Holland, dan zo pe sneeuw de no a kouru, met sen wan warang sranan odi dono. Ja, ik zie van ik go, uno sei do roko, stranga, soms we sungu wel, maar stranga, anders uno man do roko, want roko e komoro hebi. Ajele kofa één fase en nader e komoro hebi. Dat was aan over a babyvoeding. A babyvoeding, nou vanaf de regering zo'n abba probleem. De directeur voor volksgezondheid tegen me, mevrouw Melkert, de regering, me herhalen doen. De regering na ap money die babyvoeding. Dus alle die baby's niet tel in het systeem voor de regering die zien. We zorgen dat alle fasie, usabi, dat alles aan uitgebreid, dat winst van alle fasie probeer via ondersteuning voor Holland dan het trapresi, dat kies babyvoeding. Nou, wat er probleem is, een probleem ontstaat, die een vrouw, ze bedraait een project, mevrouw Holban, met alle respect, bedraait babyvoeding. Mevrouw Holban is een verpleegkundig directeur geweest, ze is nu gepensioneerd, van het Landshospitaal. En het project heeft ze gedaan voor volksgezondheid. Dus daar had je maar op een crudoer. Dus onbegrijp boem, een babyvoeding aan het Landshospitaal. Een babyvoeding naar volksgezondheid. We gaan wel naar zuster Holban, want dat is Chabruya, omdat één beetje trekker voor een project voor volksgezondheid babyvoeding. En we hebben een functie verpleegkundig directeur naar het land. Maar nu had je gepensioneerd. En vanaf gepensioneerd, moro broeia kom. Omdat ik tegen persoonlijk aan het doen aan overdracht. Omdat nou waans man is van een babyvoeding en reilen en zeilen. De man praat van babyvoeding, dan een beetje zichtbaar. Dan een babyvoeding die verkeerd, met dat je het al lezen, dat is man moest fris de op. Dat dus baby moest bij kies Nutrolon 1, kies Nutrolon 2. Dan gaat de wansa moest bij kies 2, kies Nutrolon 1. Want lok broeia bende. Uru nanga team un setting dat bekang sani des maar bekang bel. Nou, a babyvoeding praat hij. Maar in die tussentijd, moeder en kindzorg, mevrouw Holban, want ik weet dat je nog achter de schermen opereert. Ja,
Waarom denk je niet aan moeder- en kindzorg? U weet welke moeders daar allemaal zitten. Vanaf je Slans Hospitaal moeder- en kindzorg, dan kies babyvoeding. En drapen naar de ching sa in bescherm aan mama, omdat aan mama een chronische ziekte of aan mama opereert of tijdens een zwangerschap heb ik kies dan mag potap china bobby. Dus maar dat ik kies gratis, maar dan kies je morgen. En we gaan maar alleen, klik aan volk sabi, desma sabi. Op het moment dat we halabo a kaarta dis angst altijd. Op het moment dat we mama zwanger, a kies een verzekeringspasje, dat sabi komt wan blanco. Dat sabi dat te a baby komt, dat je met melding naar UNO, voor tegen UNO, en de baby voeden de actie. De actie, verzekering, de voor de baby. Dat tegen die verzekering, dat via Saskia, dat we je een nummer, dat één, ik geef je een link voor een babyvoeding. Dat in een link, dat is een link, dat dient gelijk in een appgroep. Begrijpt u? Dus zo'n systeem waardoor we ook goed geïnformeerd worden. Dus babymelk praat hij, maar we kiezen een concrete dat we lo vrouw en waka en zoeken een plek. Omdat if dit zo dat je registreert en in een comfort, dat je gaat, dus maar we gaan naar zuster Holbaan, voor dat je registreert, dat je gaat in het systeem, de voeren in, dat is mijn kiesding drees. Papa, met merkie. Ook if we een mananga a voeding, dat je kiest soja, dan we een specialist kinderarts moet schrijven een briefje of een recept voor geven aan dat lukuno na een voeding die ze met moet gebruiken. Dat zuster Holbaan is zorgen dat de voeding in orde. Maar not de morgen. Dus die concrete komt via een appgroep, want ze worden gemeld, hè. Van Luko, ik kan contact IT blik voeding, neem zoveel geld mee, 40 SAD een blik en neem een tas mee. Dus de informatieboom, maar dat is het systeem. Dan toekis rifoboskopo. Dan we panje alla zeggen gelijk, hey, heb je babyvoeding gehad dat ik ga naar de appgroep, uno en Luko naar de RGD van Elolo. Toch? Dus dat blijkt dat een los man kon aan bod. En ik van me tegen, if deze man kon aan bod, dat ik go naar een desbetreffende trekker voor een project. Maar desbetreffende trekker voor een project niet dit. Want mevrouw Holbaan is niet zichtbaar. Wel achter de schermen. Maar even, wat is er nu? Baby's, mama, ze op 10, want tweeling, dat dit is maar kon leg me uit. Dit is maar plein naar de natuur. Want de mensen worden goed vernederd. Dat is met zo voor op 10, dat is met zo. Maar dat doet met taki. Mama abi wat tweeling. Om mijn voeding aan mama moest kiezen. Aiki blek wam 10. Dan mama met wat tweeling. Om mijn voeding aan moest abi. IT Black Wantje, dat is het 16. Tweemaal. Dat maakt afijn. De give voeding, die wam 10. Dus je doet op 10 tekort. Voeding die wam 10. Want toesma kies voor blik. Want toesma sa abib 10 voor 10 jaar, de poer uit het systeem. Maar het is tot 1 jaar. Dus op 10 sa de 10, sorry, jaar moon. If op 10 moon, dat wat ik op 10 abba geluk voor die na laatste trends. Maar je mag voor poer op 10 tak op zo tap wajari. Wie ben jij? Dus een verwarring daar. Oh, dus pas ta apchi tapwa yari dan pas ik moet uit de groep. Dat ik moet uit de groep. Okay. Toch? Dus if je op 11 jaar en een moment dat 11 moon en een moment dat hij een vanning, een voeding uit praat, dan moet je apreken en tappen. Want bij Holbaan, tussen haakjes, ging het nog, toch? En u wilt niet geloven, Arkimang. 2 dagen langer, mi waka heersland. Voor luku pe ayune de pe a babyvoeding ek mopo. Mi go na a bigi gebouw voor RGD.
Voor actie, suma en lever aan money. RGD tak luku aan merkie. RGD tak luku gewoon we kiezen merkie en de abba structuren dat je moest doen. Toch? Dus RGD ne bemoei na een registratie. RGD e bemoei na te Amerika kom dat is zenden naar de RGD, de wijkkantoor RGD. Dus misdom, mi go baka, no wama no man tegen me, suma e doe afvoeding. De mevrouw Holban misdom, a unit vindt, als verpleegkundig directeur. Dus maar tak mevrouw Melgers, u gaat naar de directeur, ik kan leg dit maar uit. Leg deze zin dit maar kon ja, want we hebben geen bemoeienis. U moet rekenen, ik heb het duidelijk gezegd, het gaat om Slans Hospitaal. En het project valt onder volksgezondheid. Dus de medewerker terecht taki, dat une a bemoeienis naar voeding. Dus leg dit maar kon ja. Ik ga naar directeur voor, secretaresse voor directeur. Ik ga naar Ramadin. No wamam no man tegen me, suma ek draaien babyvoeding. En onwasabi. Want er lopen zoveel, want het project schreef je babyvoeding verstrekt, zo'n datum. Maar het klopt niet aan alles mee kiezen. Heel wat moeders lopen lang. Waarom mama en wakaloon toe en zoeken een unit voor een babyvoeding. En wat er ook is, ik had het al gezegd in dat programma voor jou, er is geen overzicht. Maar wat doe ik de smasa muskis babyvoeding? Nekisi. En de registreren. Juist. Is er een tekort misschien? No. En dat is een probleem voor nu. Bij een babyvoeding, ik go. A volksgezondheid, sa abe ini. Inschrijf na sabi zo mij praten babyvoeding. Kan de wansma toelees tak kissing of misschien een miscommunicatie. Toelees kissing. Registratie niet goed gedaan. Babyvoeding, ik ga niet keer, ik ga Guyana. Niemand, ik mag vrij praten omdat toezicht naar dit. Ik heb 2 dagen gelopen in Slans Hospitaal voor Lucas zo ayunen de. Want dit is maar bel mevrouw Melgers of mevrouw Saskia. Dan moeten wij geïnformeerd zijn voor tegen de go naar zo'n pressie. Maar informatie, we zoeken maar naar informatie. Wallo mama belt, die want papa bel. Actie van wakka want een tweeling. En alle den tweeling tot nu toe, Sanso Abi, alle den tweeling kies IT blik voeding. Ja, want toesma sa kies 4 blikken voeding. Dan gaan we 10 moe, 11 moe de poer uit het systeem. Dat is niet een project van babyvoeding. Dus van hieruit wil ik vragen van, ze weten het niet. Want ik ga naar maar wat gebeurt er dan? Dus Arkimang, dat is een probleem voor een babyvoeding. Per vooruit gaan bij de, want dan reken alle euro een babyvoeding probleem. Een pot structuur in een babyvoeding. Maar een structuur zet die voor lijndens maar, want de regering moet je een babyvoeding. Tegen regering tak, we hebben geen geld, dan gaan wij op onze manier zoeken dat de mensen babyvoeding krijgen. Maar het is niet landelijk. Want gelukkig de inheemse naar de fabrikering, de binnenland. Ja, de buskondresma. De sabi fabrikant voeden. Is dat toch een natuur, de abba natuur in dit. Toch? En dat na een item voor een babyvoeding. Dan me go bakken in een systeem met een volksgezondheid, want de volksgezondheid, we gaan naar sociale zaken, wat naar one lijn. Volksgezondheid, minister Ramadin, u heeft nog 4 maanden te zitten, toch? Ik vraag me af hoe het komt, dat na zo lang iets aan op een plek, want om mensen maar voeten kotti, om mensen baby die heeft, me bewijs, je abba bewijs toe, toch? De voorjari toont u zo liefde. Toch? I potwang wachtlijst gisito gevallen. A wikisa epsa mekara ne uitvoeringsorgaan sabi. Des maar registreer naar gemeenelandsweg. En gemeenelandsweg met taken van een motivarium. Dat want dat if je doordrapen, if je een fin unu, ga je dood. Dus tapa operatie tafra wabif long dat vanen een patiënt moest kiezen een verzekeringspatje.
Adien en zo met lange na gemeenlandsweg. Gemeenlandsweg en wacht niet afwijking geval van Ramadien. Mensen gaan op de wachtlijst. De man heeft begrepen dat if na Sito, dan lijkt het een baby is geboren. If een vrouw is bevallen in de campus op Chingo in Zeebaga. Dat in wacht het op een wachttijd voor Ramadien. Toch? Elk moment, like face donja, ineens kan van je seki. Dan ben je Sito op dat moment. Dus mijn sapsa, dochter Ramadien, hij verstaat onder Sito. Hij is arts, toch? Daarom is dat dochter Ramadien, hij bestaat onder Sito. Er is een heel groot achterstand voor verzekeringspasje, waardoor uitdrukking kon hebben die UNO sa beleid in ons systeem. En wat gebeurt er? Ik got dat waardoor het uitvoeringsorgaan ook een beetje hangt. En ik go lek van bij go flexie. Omdat een fanning de san furu. Dan we gaan go even bakken naar volksgezondheid, dat we door sociale zaken. Arkimang. De regering zal leggen wat eet af dat de man of lukunu en leedje alle nodig, waaronder sociale zaken en volkshuisvesting. Sociale zaken, volkshuisvesting, maar in de bouw zo, daar kom ik straks erop terug. En notus dat de man creëert. En volksgezondheid. De man maakt een volk tot bedelaar in de zin van de abimoni. En tegen zoeken waarop ze van in sociale zaken, even op een bril, van in een prothese of wat man moest bedelen, zo mensen maar len money pay de kisa money eten. Alles geen zo soepel, toch? Dan je doet een beroep op sociale zaken. Nou, dat gebeurt. Sociale zaken, ik tegen deze man, ik doe zoeken een donateur. Maar mevrouw Melchers, we zitten ook in een schuld van 100 miljard. Dus dat kan ook werkelijk ammonie nog de? Mij niet dat ammonie nog de, mij tak ammonie de wel. Omdat de grootste persoon als sleutel die ze moeten zetten tussen het volk, dat is de minister van Financiën. Omdat in een assemblee in Kranti heeft hij aangegeven, elke maand geef je geld aan sociale zaken. En de VP, Santoki, de mensen in het assemblee, zowel oppositie als coalitie, die geven heel uiteenzetting over een fraude te plegen naar sociale zaken over ammoniekarten. Dat wil zeggen, ze hebben beaamd dat money vervoeren. Want minister van Financiën moesten ze aan de tand voelen van en minister van Sociale Zaken. Look nou, de moet dus misschien money geven, dat paar money de. Zomaar ik geef money. Dat moet gebeuren. Want dan heb ik ook iets. Er is een heel grote schuld. Binnen een week af. Over money samen praten. Minister, we zijn nog niet klaar met je. En ik heb begrepen via een Radio 10 geloof ik, een van die kranten dingen. Dat jullie geen projecten meer mogen uitvoeren. Jullie gaan geen projecten uitvoeren, Ontaki. Jullie mogen geen projecten uitvoeren. Zo moest doen, ik ben takken nou aan een radioprogramma. Zo moest doen, jullie moeten afronden. Jullie mogen niet, en die vraag is ook gesteld geworden. Ik had ook een bericht gestuurd voor hoe heet hij weer, Limbo. Om iemand, een deskundige te nemen om uit te leggen of dit medici moest godoren of niet. Ze moeten afsluiten. En dan wil ik dit wel even trekken. Kijkt u hier, u mag het houden even. Het gaat erom dat minister van Financiën, ik heb alle documenten, jullie hebben heel wat schulden geld te geven aan het volk. Dat is... Masa pemba no sheng, begadoti no sheng na tambum fui ala. Bonusgeld die de man kost doen pas, toch?
En het zou uitbetaald worden waar zou het uitbetaald worden? Ja, het zou uitbetaald worden 4 maart 2021. 4 maart 2021 zou het uitbetaald worden. Ik heb samengewerkt met mevrouw Hafait. Hebben we alles in kaart gebracht. Ook met de DC zouden we werken. Dat hebben we ook besproken. Dat geld was er al. Want we zouden uitvoeren. Maar ineens is stop. Dan wil ik niet praten over die COVID. Dat is heel triest, heel erg. Maar dan gaan we even terug weer over donatie. Dus ja, mij zin, dit is maar gewoon zoek donatie. Sami skreeki. Dus als je eigenlijk een prothese nodig hebt of een bril, moet jij zelf naar donatie gaan zoeken? Je moet gaan donatie gaan zoeken. Ondanks hypothesa naar sociale zaken. Omdat de man maar jeppie. En dat heeft de sociale zaken zelf gezegd. Is ook aan mij gezegd en het is aan andere mensen gezegd. Dat ze donatie moeten gaan zoeken. Er is geen geld. En het ernstige is, ik ben zaterdag of zondag in de ochtend gebeld geworden over een case voor een team, 2 weken. Ja, bij de 1 week, nou, de 2 weken. Ze moest gaan naar buitenland. Het team moest gaan naar buitenland, maar de mama naar Abamoni. En we go look desma na atoso asset. En we want tegen desma sa wan begeleisma. Un begeleisma na vak. Want asan be bruya gimi. A eerste san sa mi do. Mi go na SZF Army Love afdeling. Omdat mi sabi dat Army Love e paya medisch gedeelte. Na sociale zaken. Na ticket na de alasani. Maar sami jere dat apti moest op een speciale van elkaar in baka, een medisch vliegtuig. Dus dan alle apparatuur apti, dus het kost geld. En die we gaan naar Army Love, naar SZF, dan heb ik een verhaal, want dan gaat desbetreffend, dus maar dan gaat zomaar met tak eigenlijk naar binnen. Ik broeia even. Met tak maar even medische dienst voor een strand. Keur en boem, dan moeten jullie uitvoeren, want de tegen is maar de naam money. Toch? Ik zeg, maar dan is iets niet goed, want ik moest bellen voor ze, hebben jullie geld in kas? Volgens mij goed toestemming. Mijn man is toestemming, dat hem door het op president tegen met in naam money. Dus zodoende met jaren dame bakken naar een dame pas bevallen, een kraamvrouw pas bevallen en mijn man was maar moest actie niet bij papa deed. Papa is wel zichtbaar, maar het is moeder. You know, let me don't tap a baby. Dan moet ik zeggen aan mijn. Dus dan zijn we naar het Strans Hospitaal. Die dame was duidelijk genoeg. En ik dacht, oh, dus nooit meer begreep. Dus het systeem de ASM, maar een vliegticket, en paai de sociale zaken. Maar een ticket is nou een moropie ticket. Maar voordat u verder gaat, wat is er precies met dat kind gebeurd? Nou, we don't want. Oké, ja. Maar het is eigenlijk wel iets heftig dat hij... Ja, moest gaan. Dat kind is pas 2 weken 2 weken, dus pas geboren. Pas geboren. Oh. Dus je moet rekenen met wakker naar mama. Hij take water wel. En hij zoom. Zo men naar kind. Op een schrijfje, no hangen. Toch? You know mama. Ga nog in. Je 18. Lekker jeppie voor begeleid morofara. Ja. Maar ik begrijp er. Is een vrouw die moet rusten, is een kraamvrouw. Toch? Zelf gedierte die mij rust. Zelf plantjes even prani. En je begrijpt dat je ziet dat een plantje hangen even voor zijn kop fris. Toch? Dus dan met jaren gaan naar voedrapen uit. Dan tak oké, dat je begrijpt. Dan jaren gaan naar sociale zaken. En dat vind ik onmenselijk. Maar daar is helemaal veranderd. Volgens een vrouw moet dat bellen tapasturu, een heer bel. Dan de man taki, we nemen geen Army Love gevallen. Dus de man heeft Army Love gevallen. Hij bel naar Sodro, de man tak de net Army Love gevallen. Ik dacht oké, ik registreer een vrouw. Nee, je naaf registreren. Ik dacht, je moet registreren een vrouw. En daar zie je hoe het misgaat wanneer ze evalueren. Wat ze missen, hè? Want als alle die man voor Army Love gaat drapen, in een registrering,
Dan iwa moe in de sap omen melden de aan naar omen in de jeppie. Je begrijpt? Met dat je moet registreren. Ja, we kunnen die registreren en leggen we een bakoverwinkel uit. Toch? Met dat moet wel registreren, vrouw. Ik heb net gezegd, nou een kraamvrouw. Met jarengo naar presi. Omdat ik me kan linkba. Misschien dat alleen voor overheid zou moet investeren naar daar. Dat je zoekt naar wat trafasi. Mi aan de wans maar kom. Dat je long. Ja, omdat mi saba om me. Nee, je moest doen een heer om cirkel. En mi tegen dame toe. Is je van mij wakanangai? No one, uno mis no one enkele instantie waardoor. De was aan niet in een contact, maar niemand is bij me geweest. En daarom moet je de man voor registreren. Maar wat ik heel erg vond bij SZF, dat was een brievenhoofd voor SZF. Ik bel aan de man. Dat was een brievenhoofd voor SZF. De man schreef je een donatie op verzoek van die vader. Ik dacht op een brievenhoofd. Ja, maar die vader, ik dacht no. Ons schreef ik creëer fraude. Want jullie sap zomaar naar mevrouw Melger. Jullie sap, heb je toezicht om mijn money des mij gimme? Begrijpt u wat ik bedoel? Dus once maar bij de bezig, mijn axa vrouw die de man ten van wakker en dan hier next eten voor een vrouw. Toch? Maar dat is het moment nu in Suriname, mensen. Eigenlijk bestaat sociale zaken niet meer. Sociale zaken is blanco, sociale zaken is in duisternis. Maar alleen nog om te bewegen voor hun eigen mensen, ja, ga je zien dat we een teambeweging doen. Jullie weten dat de moneykarta is doodgebloed, het bestaat er niet meer. Wat ik wel heb begrepen van mensen die gebeld hebben, we hebben elke dag contact met ze. Er worden mensen gebeld die een achterstand hebben. Dus dit is maar een bel, dit is maar een achterstand, kade 11 maanden de kies money. Dat de kies aan money, dan van dat de herregistreert. Ik denk dat de aarkoeno van, wat is de vraag, minister? Moeten de mensen die geregistreerd hebben, de man, de komori aanmerking, dan hebben we ook een systeem. Maar als systeem broeia, omdat die de man tegen wat man volledig dorp, wat oude man volledig dorp, wat kan lange gaan naar postkantoor, als je draap is roto. Dat tegen zoon, dat zoon bel me. Ik dacht, wat kopen we de? Minister, maar actie wansani. Die een gemeenschap hier, hè. Los van weer vernietigen gemeenschap. Tak na die man op een lijn, op een informatielijn. Tegen deze man, soort juru na soort die, amonikarta en prati. Toch? Want ze zijn bezig met, wat voor boodschap heb ik gehad? Ik heb de boodschap gehad dat ze bezig zijn met maart 2024 is fout. Minister, je bent weer fout bezig. 2022, 2023 is nog niet uitbetaald en u gaat naar maart 2024. If you no want give us kopu dat abruya of bruya, kom met het volk praten of pot one ding. Minister, of naar adviseur met elkaar hier. Want wat er is, wat breekt, zijn broken. Die mensen die misschien informatie zouden kunnen geven, de wijkkantoren, zijn ook niet op de hoogte van EPSA. Allemaal epot de igisani. Allemaal epot de igisani. Dus, mevrouw Melgers, een vraagje. Gewoon even snel duidelijk. Sinds wanneer is het eigenlijk gestopt dat de mensen geen geld hebben ontvangen op hun moneykartas? In welk jaar? 20 gestopt. Gestopt. 2024, want ze hadden geen materiaal. Geen materiaal, oké. Maar de trajari, dus 2023, 2023, dat de man bekiest de moneykarta wel, want er was materiaal, maar toch was er een beetje rommeligheid. En wat betreft het storten van de gelden, wanneer is dat ook gestopt? Hetzelfde. Ook. Want op het moment dat je die moneykarta niet hebt, toch? Dus persoonlijk, en als Matthijs die me persoonlijk heeft, Postpaarbank, de directie, ik weet niet of het directie is, me voorgehouden, mevrouw Melgers, we hebben geen materiaal voor het maken van de moneykartas. Het moet bij sociale zaken gebeuren. De sociale zaken moet zorgen
materiaal, daar ik go. Maar 2022, aan Jan Patu ben dekba. Want Tepu, toen ben die Tepu a training, daarna 3 jaar lang a Tepu no be kies money. En a money no praten te. Boven Suriname, voor jaar de kies money. En ik heb het gezegd, you know halen, mi tegen minister. Met dat onder bereid voor jeppie. Liep vijandschap naar een haten, nee, nou uw volk, je hebt een eek afgelegd. En die Isabi kon pas komen kruipen. Met mensen die je ook niet kunnen ondersteunen. Toch? Daarmee uit Taki lijkt onjeppie. Maar ze gaat het niet toelaten, snap zij er niet? Omdat wanneer we bezig gaan zijn, dat apatude, dat was je aan olo. Dat toen je aan olo, dat was je aan drijfzand. En in dat drijfzand heb je die corruptiebende. Begrijpt u? Dus daarom gaan ze het niet toelaten. Ik vind het wel jammer wat er gebeurt. Dat is een Monicarta en de verzekering. Er is geld overgemaakt, minister Ramadien. Omdat ik het niet hier heb. Mi loopt Temi Taki, moeten die documenten er zijn. Ik heb het hier niet. Maar u hoort het nog wel. Waar is dat geld naartoe? U heeft geen geld. Er is een begroting gemaakt van 2024. Waar COFAP is meegenomen in de begroting. Ben ik tegen de poppenblazers en daarom worden ze boos van oppositiecoalitie. Op grond waarvan is COFAP begroot. Omdat COFAP heeft geen uitgaven. De mensen die zelf gaan moeten betalen. Ja. Keihard voor hun boeken, alles moeten ze betalen. En je hebt een paar die stage lopen. Dus we noemen ze, komt straks erop. Die krijgen geen geld wanneer ze stage hebben gelopen. En die dames, die leerlingverpleegkundigen, hebben ze misbruikt tijdens de COVID. Want die kies money. Toch? Dus er zijn begrotingen hebben plaatsgevonden. En nou ja, dat is het zogenaamde persoonlijk. Wat ik wil aangeven is, kijkt u, wij werken oplossingsgericht. If me no want dit rapen mensen, me tegen ba, no want enkele minister, no want functie, me want tananga unu, me want onderhandel, me want beleid untori. Toch? Dan samsa, if me best dom, kom dat ik trafasi. If abel laten toe, futak nanga unu, me na sap zijnde, alla de ministers, nanga alla de ma untaki, toch? Jij hebt een groot probleem. Dan zou ik vragen, denkt u goed na. Welke bedrijven hebben we hier? Op I Am Gold, toch? I Am Gold, I Am Newmont, Grasalco deed het, toch? Ik tegen me, want meneer Sani. Oxygen. Ja. Staatsolie deed het. Ja. Staatsolie. Minister en regering. Die een probleem deed, nanga ammonicarta, nanga smasa na man kies dresi, of smasa na man opereer, of sma na man kies wan bril, omdat una money. Dan zou ik trekken aan deze mensen. Het volk, wat het volk. Ik weet alleen van jaarafsluiting, die horen een biggie face. En dan hebben ze een evaluatie wat ze allemaal bereikt hebben. Maar het volk krijgt niks. Dan zou ik het van hieruit halen. Ik neem aan dat ze huiverig zijn voor jullie minister. Want ze zien ook hoeveel geld er weggaan. En jullie kunnen niet overleggen. Dan heeft mevrouw Melgers met qua afspraak. Dan Newmont alla de manja. En mevrouw Melgers moest gaan naar Colombia, toch? Dan schrijf een briefje. In plaats dat je wakker zoekt, like des maar wakker naar een donatiebrief met een brief van SZF. Toch? In plaats dat jullie maar accepteert dit, maar ze mogen zelf niet geregistreerd worden. Omdat in een abamoni. Begrijpt u wat ik zeg? Trek deze mensen naar uno money, naar uno goede de jaren. En dan alleen maar jaarwisseling gaan ze, ja, no one portisma, af en toe de gaan kinderen te huis, de gaan sani. Maar ik geef u dit mee, en want ik weet dat jullie naar ons luisteren. Maken jullie contact met I Am Gold en Newmont en Grasalco en Staatsolie en ik weet niet meer welke alle bedrijven die er zijn en profiteren, de mij profiteert voor Uno Gudu, toch?
getak naar de man. Laat de mensen vrij naar het buitenland gaan. En ik weet, deze bedrijven zijn wel in staat. Je hebt ook één dorp voor GoTo, dat is Grasalco, no? Deze mensen zijn wel in staat voor je desma dat desma kan gaan. Begrijpt u waarover ik het heb? En ik heb ook duidelijk aangegeven dat financiën moet op het matje geroepen worden. En ik probeer toe dat Jogi Taki, hij wil een evaluatie voor geef een volk aan Sagoboom. Dat alles aan wakaboom. Dan nodig ik uit Jogi, die hele team, zelf de president die aangeeft dat alles goed gaat en niet in de wijken kan gaan, maar sluipen als een lokker naar de mensen toe om ze een stukje worst voor te houden. Toch? Ik nodig meneer Jogi uit en misschien ga ik een brief voor hem sturen. Meneer Jogi, ik nodig u uit. Kom met me zitten en laten we samen evalueren. U moet me zeggen wat goed gegaan is en ik ga u zeggen wat voor puin jullie gemaakt hebben van het land. Want dit hadden we niet. Dit hadden we echt niet. Dit allemaal bevoeren, maar wie is wat pisvisie en wat olie de bekampeki. Wie is wat lansie grond, toch? En wat er is, het gevaar wat zich hier voorgedaan, Lionel, Krishna, is dat een vanning Mark Spencer komt. Mark Spencer, of hoe je heet, is Kakako, herstelplanner. De vakbond is ook in de fout gegaan. Ik heb niks te maken wie me uitschelden. Laat ze in de spiegel kijken en zeggen of ik fout ben. De vakbond is in de fout gegaan. Omdat het is ook gebeurd in het assemblee. Wanneer men komt, zet men een dossier. En zonder inzage. Wanneer je me uitnodigt, moet je in Senat dossier vooraf geven. In Senat dossier vooraf. Dat ik kan lukken. Dat ik kan discussiëren erover. Maar dat is niet gebeurd. Weet u dat er een dossier op tafel is gelegd? Dat alle atoso botron wang. De particuliere is een project van Bouterse. Toch? Het is op tafel gelegd. Niemand mocht eraan. Meneer Haagmat is overleden. Maar meneer Schuurman die is er wel. Ik heb meneer Haagmat meegenomen naar meneer Schuurman. Omdat hij de advocaat was van Sint-Vicenties. Om aan te horen wat we gaan missen. Meneer Sapa dossier. Om alle ziekenhuizen gelijk te maken. Toch? En ik vind dat omdat een herstelplanner zijn sapschrift per binnenland deed, dan heb je de inheemse deed, heeft alles vernietigd. Want no de en no to sa want niet iedereen deelt niet pakketten. Toch? Deze mensen die kies money, die kan vangen op naar een vangnet en een vangnet voor Santoki. Een vangnet zo met lange, je mag go alle de banti na voor mij, vanaf neus, me geef aan een vangnet dikke bak. Meneer, weet hij weer, Missy Kaba, die weet het ook en hij weet ook de brieven die ik heb geschreven naar hem toe, voor hulp in nood bij de mensen. Toch? En daarom, mensen hebben geen voeding, mensen hebben geen eten, nog steeds. Toch? Dus ik wil vragen van hieruit, dat neem het mee, laat de mensen aan tafel zitten. Ik vind dat men aan lang aan tafel had moeten zitten. Is net als een Fasa en Baka, de pakketten. We hebben 50 gehad van mevrouw Milissa, de beurslady, de Kingiala. Maar toch gaan ze over 4 maanden. En dan wil ik vragen naar de mensen van die politieke partijen. Ik wil vragen aan de politieke partijen die beginnende zijn, met alle respect, if you want me, ik zeg altijd, ik hou ook van negativiteit, maar if you want me, dan ben ik zo namens het volk, hoe gebundeld schrijf je, naar wat tranga politieke partij, ze inzicht in het politiek gedeelte. We hebben gewerkt met amateurs. Jullie komen pas binnen. Nu is het prettig om te praten. Bla, ja, en dit en dat is dom. En daarom zeg ik ga geen minister worden van sociale zaken.
Ik ga geen niks worden van niemand. Als mensen me willen zeggen van mevrouw Melchers, uw doelgroep, dan ben ik daar voor mijn doelgroep. Toch? Het lijkt mooi, de man tak, de kies hangen no? Na taki, hangen na taki aan de nek no? In ta hangen. Ik zou vragen met alle respect, politieke partijen, die kleine politieke partijen, die komende. Ik zou vragen, als jullie werkelijk van Suriname houden, want het is moeilijk, ik kan vrij praten. Als jullie werkelijk van Suriname houden, hoe mocht makandra kawan na bigi partij, toch? En dan drapen, hebben jullie ook controle tap de mangsa de drapen ba. Dan kunnen jullie meelopen. Hebben jullie inzage wat het is dat aan de zijkanten staan en bla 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 bla. En wanneer je binnen bent, dan ben je erger dan deze regering. Toch? Met alle respect. En ik ken een verhaal, dat is meer, met alle respect, voor de leiding. En hoe heet die meneer weer? Hij is pastoor, no? Rijmen. Meneer Rijmen. En ik hoop niet dat de leden van u me kwalijk gaan nemen. Maar ik ga even naar het evangelie. Ik ken de Asani niet meer van een profeet. Pedes maar beetje goed dat de tegen een profeet we willen een koning. Toch? Dan die via Gado een profeet kies een boskopu en je tegen een koning na alibi zo abjak. We kunnen het halen uit deze regering. De macht, de abditie, de brokosaka, de discrimineer. Dat gaat gebeuren. Toch? En ze hebben gezegd, nee, ze willen toch een koning. En nu de kies een koning. En ik wil vragen, meneer Rijmen, met alle respect, ik luister naar u. Maar ik zie u eerder als de plek die u gekozen heeft om dienstbaar te zijn voor God. Omdat we jullie nodig hebben. We hebben de mensen nodig in nood, in leed, in verdriet, in alles hebben we u nodig. Neemt u het mee. Ik weet niet of ik het zo moet zeggen, misschien is het een boodschap voor u. Ik weet niet eens waar het staat geschreven. Ik weet niet eens meer hoe die profeet heet. Dus meneer compleet heilige vrouw. Maar ik ken het verhaal. Ik heb u graag, meneer Rijmen, op de plek waar u bent. Komt u binnen de regering, heeft u geen tijd om dienstbaar te zijn voor God. En komt u binnen de regering, gaat het misschien anders aflopen dan uw verlangens. Dus dat wil ik voorhouden. Dus ik heb 2 wensen. De kleine politieke partijen. Bundel met de grote partijen. Maak je keuze. Want ik weet dat jullie niet met deze partijen gaan. Sowieso niet. Toch? Maar met Axuno. Hoor kroetu. En voor die naar regeren hebben jullie ook controle op die mensen. En dan zijn jullie ook in een leerproces. Mevrouw Melchers is niet zo geweest. Door lering, meneer Grep, meneer Daal, lering, meneer Snijders, lering. Vandaag aan de dag kan ik vrij praten. En de gave Gods, die laat me praten. Dus dat wil ik naar voren brengen. Ik heb aangehaald dat we donateurs zijn. We krijgen donatiebrieven om zelf te gaan zoeken voor onze middelen. Ik heb aangegeven een oplossing. Dat men gaat praten met INGO, Newmont, Gazalgo, Staatsolie en de resterende mensen. Dat we kijken van op welke manier, bijvoorbeeld INGO, Abchisa de Nono. Zet het op tafel van INGO. INGO, soms een $1 de roken, no? $1 moet die vrouw betalen. Dan laat ze gaan. Maar ik begrijp waarover ik het heb. Volk, u begrijpt. No, de crisis zat de oplossing de. Maar je moet ervoor gaan. Sami want tak morofara heb walo def takiere, maar me hoor rekenen aan ding. Toch? Over de politieke partijen heb ik gezegd. Ik hoop dat ik duidelijk genoeg ben. Een programma, met zo'n programma dat we kan doen, more informatie. En we want leg ons uit en we mag verdwijnen. We hebben nog 4 maanden te gaan. Mevrouw Melchers heeft 5 jaar geen pensioen gehad, niet om zielig te zijn. En mevrouw Melchers heeft bijna 5 jaar gewerkt met het sociale vlak, ondanks mijn noden.
kan ik jullie makkelijk omhelzen, behalve de one zei Yoku met Nyamu la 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 la, toch? En ik zeg u eerlijk, ik hou van jullie allemaal, maar ik zeg het, stem niet op deze regering. Dat is mijn leuze. Stem niet op deze regering. Mijn tweede leuze is, kleine partijen gaan jullie bundelen als jullie werkelijk van Suriname houden. Want het is niet makkelijk. Je hebt geen partij die nu want de no man draaiing. We zijn in een drijfstand en we moeten in dat drijfstand gaan voor gepoede corruptieleden. Toch? En dan wil ik zeggen van, mensen worden jullie geen lokkers. Bescherm je kinderen. Er zijn kinderlokkers, er zijn seniorenlokkers en er zijn mensenlokkers. Dat me want tegen no en me satak grantangi. Me hoop dat me doen naar beskopu voor. Sociale zaken, monikaarten is even on hold, is een stilte. Als het niet zo is, minister, zou ik je vragen, zet iemand om de mensen elke dag te woord te staan. Want je zegt Facebook, misschien nog man goed op Facebook. Kijk op mijn leeftijd, laat staan die morgen oorlogs man. Dus dat wil ik eigenlijk. Jong jongens maar zitten op goed op Facebook. Dus dat me want dat iemand tegen Grantani Lokolomu schreef je. Nog 4 maanden toch? Nog 4 maanden, ik moet even gaan kijken op mijn kalender om door te halen. En bij deze, meneer Yogi, ik nodig u uit, desnoods met de pers, om met mij aan tafel te zitten. Dat u mij komt vertellen wat u goed heeft gedaan en wat de regering goed heeft gedaan. U mag zelf 4 mensen meenemen. Ja? En dit van Misataki Grantani en Kewantra Lezi Baka. Maar snel zijn we vinden Baka, want no, a puin. Ja, Boda. Dankjewel mevrouw Melgerts. En dat was, kijkers, u heeft het gehoord. Mevrouw Melgerts weer aan het woord. Gesproken over alle zaken die momenteel het volk van Suriname teistert. Kijkers, ik hoop dat u genoten heeft. En ik ga niet zeggen genoten heeft, maar ik hoop dat u goed heeft geluisterd. Natuurlijk ook heel erg voorzichtig bent in het verkeer, want het gaat nu helemaal niet mooi. En nogmaals, mevrouw Melgerts, dank u wel voor het belichten van al deze problemen. En dat u de kijkers ook informeert van wat zij kunnen doen en hoe zij anders kunnen aanpakken. Niet stemmen voor deze regering. En de kleine partijen gaan bundelen met de grote. Suriname is mooi. Als je werkelijk van Suriname houdt, dan we gehoor alle de politieke partijen, die Chinchiwang, ongehoor Kruto. Laten we binnenkomen, makkelijk binnenkomen. En dat is, we gaan ze niet met zweepslagen, we blijven lief hebben. Met liefde, alleen gaan ze in de gevangenis moeten zitten. Abon, is goed dan. Kijkers, vergeet niet te liken, abonneren op Kulturo TV. Ik ben Krishna Lakpat en ik dank u voor het kijken. No hoor not lo, tambri binu srefi. Una de westra namang. Vaderland, Suriname is je vaderland. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Suriname altijd dichtbij, je sapt toch? In Meati, Srana. Suriname, misa fetigi mama Srana, was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland.
altijd dichtbij, je sapt toch? In Meati, Srana.